We zijn vandaag bij de Eenhoorn. Alle basisscholen uit de gemeente Sluis zijn bij elkaar gekomen om een sportdag te houden. Hoe ben je op het idee gekomen om gezamenlijk een sportdag te houden? Nou, het is zo dat alle scholen, we hebben 10 scholen binnen Scoba. En iedere school houdt jaarlijks wel een sportdag. Maar de scholen worden niet groter in de streek, de scholen worden ook wel iets kleiner. Dus als scholen steeds kleiner worden, ja, en je moet al voor 35 kinderen een sportdag gaan organiseren, ja, dan is dat toch een extra belasting. En ja, qua aantal kinderen wordt het dan ook wel erg minimaal. En zo waren er al scholen die zeiden van misschien kunnen we wel combinaties vormen. Dat het voor de kinderen ook leuker is om andere kinderen uit andere kernen te leren kennen. En zo pratende kwamen we eigenlijk tot het idee om voor alle Scoba scholen eigenlijk zo'n sportdag te organiseren. En dan is hier Oostburg centraal met de accommodaties die hier liggen wel heel uniek om dat hier te organiseren. En wat is het voordeel om het centraal te doen in plaats van sportzalen in de gemeente, kleine gemeente? Ja, kijk, het voordeel om het centraal te doen, als je het voetbalveld in bijvoorbeeld Groede of Hoofdplaat of Schoondijken, dan moet je alle spullen naar een voetbalveld brengen om daar iets leuks te organiseren. Kijk, hier heb je natuurlijk het overdekte zwembad, we hebben een sporthal en we hebben iets heel unieks hier liggen in West-Vlaanderen. Dat is namelijk de atletiekaccommodatie van Atletiekvereniging De Wielingen, die we ook mogen gebruiken. En dat samen, ja, dan kun je alle soorten van sport eigenlijk hier beoefenen. En dat is natuurlijk een heel groot voordeel dat je dat gecombineerd kan doen. Wat doen jullie hier allemaal vandaag? Sporten. Heel veel. Ja. En wat voor sport doen jullie dan? Nu zijn we bezig met verspringen. Ja, kan je verspringen? Ja, alleen ik ben nog niet aan de beurt. Heb je het naar je zin? Ja. Wat vind je het leukst tot nu toe? Sprinkels. Ben je er al op geweest dan? Nee. Ga je straks lekker doen? En kunnen de kinderen ook nog wat leuks winnen? Ja, winnen, dat is natuurlijk de eigen prestaties die ze leveren op het atletiekdiploma. Met 60 meter sprint, met hordenlopen, met kogelstoten, hoogspringen, verspringen. Al die onderdelen die komen natuurlijk op hun diploma. En dat is hun eigen eer. En dan spelen we als slot nog een estafette, waar alle scholen van Scoba eigenlijk onderling gaan uitmaken wie het snelste is op het estafette gedeelte. En dat zijn eigenlijk alle prijzen die te winnen zijn. Hebben jullie het naar je zin? Yay! Wat vonden jullie het leukst? Zwemmen! En wat hebben jullie allemaal al gedaan hier? Horden springen, kogelstootjes, balwerpen, sprinten, 200 meter lopen. En gaan jullie winnen?